Goedemorgen, het is vandaag 22 februari. Ja, dit is even andere koek. Hè? Wat hoofdkastanje vanochtend, regen in het dal. Het heeft te maken met wat vochtige lucht die binnen is gekomen. En vandaag is het gewoon een hele grijze dag in een groot deel van Oostenrijk. En hogerop geeft dat gelukkig wel enige sneeuw. Zo'n 20, 30 centimeter verwacht ik vanaf zo'n 1600, 1700 meter. En hier op de Houserkuipeling in Schlamming is het al aan het sneeuwen. Ja, verder in de Westalpen is daar natuurlijk niks van te merken. Daar schijnt de zon onverminderd door en hetzelfde geldt voor de Italiaanse Alpen. Dan even terug naar afgelopen week, want er is natuurlijk veel warmte geweest, heel veel zon. En wat heeft dat nu precies gedaan met het sneeuwdek? Ik laat dat even zien aan de hand van dit webcambeeld in de buurt van Damuls. Hier zie je een sneeuwmeter en die gaf op half december zo'n 50 centimeter sneeuw aan. Afgelopen winter is er natuurlijk heel veel sneeuw bijgevallen en op 14 februari lag die hele sneeuwmeter gewoon onder de sneeuw. Wat is er dan in een week tijd gebeurd? Nou, dit is de verandering. Je ziet dat die sneeuwmeter nog een klein beetje boven de sneeuw uitkomt. Dus dat betekent dat er gewoon heel weinig is weggedooid, ondanks al die zonneschijn. Je ziet wel op de zonhellingen dat het daar wat sneller is gegaan. En hierbij in de buurt van Innsbruck, daar zie je heel mooi wat er gebeurd is door de instraling van die zon. Je ziet het sneeuwdek echt flink, dat het flink is gaan zetten. Maar er ligt nog steeds meer dan voldoende sneeuw. Het zijn lawinehekken die je hier beneden ziet. Dus er ligt nog echt meer dan voldoende sneeuw. Ja, dan even de temperatuur van de afgelopen 14 dagen. Het is natuurlijk niet raar dat er sneeuw is gesmolten. Het is gewoon veel te warm geweest de afgelopen 14 dagen in vrijwel heel Europa. Ja, dan even naar de sneeuwverwachting voor de komende 6 dagen. En eigenlijk correspondeert die gewoon met de sneeuwverwachting van vandaag. Want je ziet hier heel duidelijk dat toch vooral hier in Oostenrijk die sneeuw valt, maar dat het voor de rest gewoon droog blijft. En dat heeft allemaal te maken met hoge druk die nog steeds boven de Alpen ligt. Komend weekend herstelt het weer zich alweer en dit is wat er gebeurt met dat hoge drukgebied. Het blijft gewoon liggen tot en met donderdag en pas na donderdag zou daar misschien wat veranderingen kunnen komen. Samengevat, dit is wat er in het kort dus eigenlijk gewoon gebeurt. Heel veel zonneschijn nog steeds, dus vrijwel geen neerslag en het is ontzettend warm.